Arm Den Haag, dat is toch erg dat jij maar niet vergeten kan. De klank van Kronjong en van gamelan. In het Indisch restaurant gonst het gesprek van alle kant. Tempo dulu in dat verre, verre land. Ach, Kasian, het is voorbij. Kasian, het is voorbij. Den Haag, Den Haag, de weduwe van Indië ben jij. Ach, Kasian, het is voorbij. Kasian, het is voorbij. Den Haag, Den Haag, de weduwe van Indië ben jij. We kunnen hier heus wel Indisch eten thuis klaarmaken. Sambal goreng telur, sayur lodeh, tahu petis. Alleen de buren hebben het niet zo graag. En we kunnen hier ook heus wel tropische planten kopen. Zoals bijvoorbeeld kembang sepatu. Dat noemen ze hier hibiscus. Hibiscus. En allerlei varens, kanna's, gerbra's, orchideeën. Maar het staat hier in de huiskamer toch heel anders dan daar in de vrije natuur, ja? Trouwens gaan allemaal dood bij de kachel. Ach, Kasian, het is voorbij. Kasian, het is voorbij. Den Haag, Den Haag, de weduwe van Indië ben jij. Ach, Kasian, het is voorbij. Kasian, het is voorbij. Den Haag, Den Haag, de weduwe van Indië ben jij. En weet u, ik heb thuis zo'n groot schilderij hangen. Dat verbeeldt natuurlijk Indië, ja. Aduh, beeldig, beeldig. Mooie groene sawa's, klapperbomen. Links een karbol met zo'n kleine katjong op zijn rug, ja. En rechts een paman met 7 van die leuke kleine bebeks achter zich aan. Maar weet u, het schilderij, het krijgt hier geen licht genoeg. Weet u wat nog meer? Meneer Leclerc Subli, hij komt ook nooit meer langs. Ach, Kasian, het is voorbij. Kasian, het is voorbij. Den Haag, Den Haag, de weduwe van Indië ben jij. Ach, Kasian, het is voorbij.